Over een vader en dochter die onder een auto terechtkomen. Een heel opmerkelijk verhaal. Gisteravond reden vader en dochter allebei op een crossmotor. Moeder was ook aanwezig in haar SUV. Op een gegeven moment kregen ze pech met een van de motoren. Bleef aan de kant van de weg zitten om te repareren. De moeder zat met haar auto dicht bij de vader en de dochter. En toen knalde er een pick-up op de achterkant van de SUV, waardoor de auto naar voren schoot en de vader en dochter bekneld raakten onder de SUV. Vooral de dochter kon niet makkelijk loskomen omdat haar voet bekneld zat. Moest ambulance komen natuurlijk. Brandweer is ook geweest om te helpen. En uiteindelijk zijn ze bevrijd, moesten naar het ziekenhuis worden gebracht. Maar ook de man van de pick-up, die dus tegen de SUV aanreed, die was flink gewond geraakt met een snijwond aan zijn hoofd. Een hele dramatische gebeurtenis. Iedereen is naar het ziekenhuis en de politie onderzoekt de zaak verder.